Dit jaar heeft een van de dreamteams van de TU Delft een draagvleugelboot ontworpen die aangedreven wordt door zonne-energie. Ja, normaal gaat zo'n boot zo'n 20 km per uur, maar deze kan wel 55 km per uur gaan. Moet je voorstellen, een boete binnen de bebouwde kom op een boot op zonne-energie. Bizar. En dat komt allemaal door de vleugels aan de voor- en aan de achterkant. Als deze boot 20 km per uur gaat, een beetje de snelheid dat je lekker snel fietst, dan komt hij als bij magie omhoog. Maar het is geen magie, er zitten vleugels op. En die vleugels die duwen de boot helemaal uit het water. Zo'n stuk dat het water net boven deze propeller komt. En de reden dat hij omhoog gaat is omdat deze vleugels speciaal gevormd zijn. Ze zijn zo gemaakt dat het water aan de bovenkant sneller gaat dan aan de onderkant. En als dat gebeurt, dan heb je boven een lagere druk dan onder. En daardoor duwt het water de boot naar boven. Net zoals dat als ik bij dit papiertje aan de bovenkant blaas, dan gaat het papiertje omhoog. Omdat de lucht aan de bovenkant sneller gaat dan aan de onderkant. En dat werkt ook zo met deze boot. Om een boot snel te laten gaan, heb je ook een snelle motor nodig. En daar zijn uiteindelijk deze zonnecellen voor. Die zetten het zonlicht om in stroom en dat gaat naar de motor. En daardoor kan die boot ontzettend snel. Dit zijn van die vlakjes die boven op die boot zitten, die zonnecellen. En op het moment dat de zon erop schijnt, dan zie je dat er allemaal stroom uitkomt. Dat kan je hier in, op dit schermpje kan je zien. Het wordt heel veel meer. Er komt heel veel stroom door die draden. Dit kastje meet dat dan, hoeveel stroom er langskomt. En uiteindelijk als die elektronen door die draad heen lopen, dan gaat dit molentje of de motor in de boot draaien. Moet je kijken, hij zweeft echt boven het water. Zie je dat? Op die vleugeltjes. En dat doet hij om juist zo snel mogelijk te gaan. Want normale boten hebben heel veel last van weerstand van het water. Het wordt een beetje tegengehouden. Maar deze boot is zo ontworpen dat die hele grote boot evenveel waterweerstand heeft als mijn hand. En daardoor kan hij zo snel. Wat een vet ding.